Beste kijker, uw trouwe zorgpartner, de Stichting Staatsziekenfonds, presenteert u wederom uw eigen programma SZF Magazine. In deze aflevering zullen wij u ook weer van informatie voorzien over onze diensten en de laatste ontwikkelingen binnen de Stichting Staatsziekenfonds. Deze week in SZF Magazine. SZF-verzekerden betalen niet meer voor labonderzoek. En in gesprek met dokter Kwame Horne hoe om te gaan met de hitte in de droge tijd. Wij wensen u een aangename kijktijd toe. Is het tijd om uw SZF-premie te betalen? Maak dan gebruik van onze SZF-online diensten. Bezoek de SZF-website www.sztf.sr. Kies jouw bankinstelling en maak het premiebedrag over. Vervolgens stuurt u uw betalingsbewijs naar een van onze WhatsApp-nummers. Geef in het bericht ook aan op welk telefoonnummer u de SZF-kaart wenst te ontvangen. SZF Online Diensten. Op afstand, maar toch dichtbij. Er is een overeenkomst bereikt tussen de Stichting Staatsziekenfonds en de particuliere laboratoria. Dat wil zeggen, vanaf 15 september 2021 hoeven verzekerden bij het Staatsziekenfonds niet meer contant te betalen voor laboratoriumonderzoeken bij de Health Control, MyLab en Medilab. Eerder was er reeds een overeenkomst bereikt met de ziekenhuizen. Vanaf 1 augustus waren verzekerden genoodzaakt te betalen voor een labonderzoek. Zij waren dan in de gelegenheid gesteld om restitutie aan te vragen over de gemaakte kosten. Personen die voor 15 september nog kosten hebben gemaakt, zijn nog steeds in de gelegenheid dit te doen. Voor restitutie kunt u zich wenden tot het SZF. Let wel, deze zal geschieden conform het huidig overeengekomen tarief op vertoon van een geldige SZF-kaart, een duidelijk gespecificeerd betaalbewijs met bedrijfsstempel, het laboratoriumformulier. En dit kan vanaf maandag tot en met vrijdag van 8 uur 's morgens tot en met 2:30 in de middag. Wanneer mag u van arts verwisselen? Om van huisarts te kunnen wisselen moet u minimaal 6 maanden staan ingeschreven bij een huisarts. De uitzonderingen hierop zijn de volgende situaties. Bij verhuizing van een verzekerde, let wel, een verhuisbiljet moet aangetoond worden. Bij verhuizing van de huisarts. Bij beëindiging van de overeenkomst tussen het SZF en de huisarts. Bijvoorbeeld bij overlijden van de arts. Bij detachering van de verzekerde. Bewijs daartoe overleggen. En bij verstoorde relatie tussen patiënten en dokter. Het kan gebeuren dat een huisarts een bepaalde reden heeft om uw verzoek tot inschrijving niet te honoreren of om u niet meer als een bij hem of haar ingeschrevene te handhaven. Het SZF zal hierover met u in overleg treden. Suriname kent 4 seizoenen, namelijk de grote en kleine regentijd en de grote en kleine droge tijd. We zitten nu in de grote droge tijd. Deze is van midden augustus tot en met december. Dat wil zeggen dat het in deze periode warmer is en dat het minder regent. In deze periode kan de gemiddelde temperatuur in ons land oplopen tot zelfs boven de 30 graden Celsius. Daarom praten wij met dokter Kwame Horne en hij zal ons ook enkele tips geven.
In Suriname hebben wij nu de grote droge tijd, dus is het warmer of benauwder dan normaal. Wat kunnen de gevolgen zijn voor de volksgezondheid? De gevolgen kunnen divers zijn, maar de meest voor de hand liggende gevolgen is dat je dus makkelijker, men noemt het heat-related illnesses, kan oplopen. Dus bijvoorbeeld, sommige mensen praten van een zonnesteek of een hitteuitputting. Dat kan je het makkelijkste oplopen. Krampen, sommige mensen vallen flauw. Dus dat zijn onder andere enkele gevolgen die je kan krijgen als men onvoldoende rekening houdt met het hete weer rondom. Welke temperatuur is normaal voor de mens? Wat wij proberen te hanteren is een lichaamstemperatuur van tussen de 36,5 en 37,5. Eronder, of zeg maar onder die 36, moet je al bedacht zijn op dat je makkelijk kan onderkoelen. Maar dan kijken we echt naar 34 graden. En boven 37,5 moet je ook al bedacht zijn, want dan kan je al heel makkelijk koorts, maar soms ook wel hyperthermie, dus dat je lichaam overheat raakt. En dan praten we over 38 graden naar boven. Wanneer praten wij van een hitteuitputting of een hitteberoerte? Een hitteuitputting en een hitteberoerte zijn de twee ernstigste vormen van heat-related illnesses. Een hitteuitputting is sowieso wanneer je dus boven de 38 graden Celsius bent, bijna bij de 40, met al symptomen van vermoeidheid, zwakte, sommige mensen hebben agitatie, sommige mensen vallen flauw, soms krijgt men krampen van de spieren, duizeligheid bijvoorbeeld, ja ook. Dat noemt men hitteuitputting. Je hoort het al in het woord uitputting. Je voelt je heel moe, zwak en het kan anytime overslaan op iets ergers. En een hitteberoerte, dat is een, zeg maar, is het ergste. Gelukkig minder vaak voorkomend, maar wanneer het er is, is het heel dodelijk. Het kan heel dodelijk zijn. Een hitteberoerte is wanneer het lichaam boven 40 graden is. En zeg maar, het mechanisme om het lichaam op een goede temperatuur te houden, en dat geschiet in de hersenen, is totaal ontregeld. En elke mismanagement die je dan doet, kan je lichaam in nog meer, zeg maar, problemen zetten. Een voorbeeld van een hitteberoerte is dus dat men daar ook vaak bewustzijnstoornissen krijgt. En het gevaarlijke is dat je dus daar ook orgaanschade begint te krijgen, wat men niet direct ziet. Wat moet ik doen als er tekenen of symptomen zijn van hitteuitputting of hitteberoerte? Het belangrijkste wat je moet doen in deze gevallen, ook bij een hitteberoerte, is de persoon alvast wegbrengen van de warmtebron. Als de warmtebron de zon is, dan moet je de persoon zo snel als mogelijk uit de zon halen. Maar als het bijvoorbeeld in een hete auto is, bijvoorbeeld ouders die hun kinderen achterlaten in een hete auto, helemaal hermetisch gesloten, moet je ze zo snel mogelijk uit die hittebron of weg van die hittebron brengen. In een vaak gekoelde ruimte. Niet koude, maar iets wat gekoelde ruimte of koelere ruimte. Je probeert de persoon af te koelen door bijvoorbeeld ice packs in de oksels of in de liezen te zetten. Te besprenkelen met water. Niet met koud water. Gewoon met normaal, zeg maar, water van een kamertemperatuur. En een ventilator of voldoende wind. Zodat we die warmte, zeg maar, beter kwijt kunnen raken. En het beste ook wat je kan doen is 115 of zeg maar een ambulancedienst of een arts of zo contacten om zo snel mogelijk adequate hulp te bieden. Wat heeft u als advies om de schadelijke effecten van warmte te voorkomen? Het makkelijkste dat je kan doen is voorkomen dat je te lang in een hete ruimte of een hete sauna of te veel exposure, ja, voor een hittebron heb. En het advies is dus om de zware en intensieve verrichtingen te doen in perioden waarbij de zon niet op zijn max schijnt, bijvoorbeeld. Een ander ding is dat je de mensen stimuleert om zich te rehydreren. Want in de hitte ga je veel zweten,
Want je lichaam probeert zeg maar een goede temperatuur te behouden. En als hij te heet wordt, gaat hij zweten. Maar wat men niet weet is wanneer je zweet, verlies je niet alleen maar vocht, maar je verliest ook mineralen. We hebben allemaal een keer zweet even geproefd en het proeft een beetje zout aan. Dus je verliest water en zouten. Dus wanneer je alleen maar water drinkt, ben je niet bezig weer de juiste balans te creëren. Dus het beste is door te rehydreren met vocht dat mineralen heeft. Bijvoorbeeld sportsdrinks, diosol, wat kinderen krijgen die bijvoorbeeld diarree krijgen of zo. Dat is het beste. Wat men soms ook doet, is als je bijvoorbeeld gewoon vers geperste sappen hebt. Of zeg maar een iets wat verdunde versie daarvan. Andere mensen zeggen van, een dunne, lichte stroop. Bijvoorbeeld, dat zijn allemaal opties. De rest is een heel belangrijke tip ook, losse kleding. Losse kleding die een beetje luchtig is en die kan ademen. Want als je dus door losse kleding kan je lichaam makkelijker zeg maar zweten en zijn warmte afgeven. Als je strakke, dikke kleding hebt, kan hij minder goed zijn warmte vrijlaten. Dat is ook een heel simpele tip om het te voorkomen. Geniet van de voordelen van de WhatsApp-dienst van onze SHF-apotheken. Geen lange rijen, snelle afhandeling en korte wachttijden. Maak een duidelijke foto van uw SHF-kaart en recept. Stuur deze foto's op naar een van de volgende WhatsApp-nummers. De apotheekmedewerker neemt uw aanvraag in behandeling en spreekt met u af wanneer uw medicamenten of medische verbruiksartikelen opgehaald kunnen worden. Bij de overhandiging moeten de SHF-kaart en het origineel recept aangetoond worden. Houdt u de wachtdienst van dit weekend in de gaten? Dit doet u via het servicenummer 148, onze website, Facebook en Instagram pagina's en onze mobiele applicatie SHF Connect. De wachtdienst, een public service van uw trouwe zorgpartner, het SHF. Voor meer informatie kunt u contact maken via het nummer 134. Dit was SHF Magazine voor deze week. Wij bedanken u voor uw aandacht en zeggen graag tot de volgende week voor een nieuwe aflevering. U aangeboden door uw trouwe zorgpartner, Stichting Staatsziekenfonds.